Populaire koptelefoons worden uit de verkoop gehaald omdat ze mogelijk schadelijk zouden zijn. Dat zegt de krant Het AD. Wat ze hebben gedaan in die studie is vooral gekeken, zit het erin, in die koptelefoons? En daar zat het in een aantal koptelefoons zat het er inderdaad in. Er zou een schadelijk stofje in zitten dat bisphenol heet, blijkt uit Europees onderzoek. Dit stofje kan bij intensief gebruik, dus bijvoorbeeld als je heel erg zweet, vanuit het plastic mogelijk de huid intrekken. De vraag is alleen, krijgen mensen het dan ook binnen? Want je hebt zo'n koptelefoon op je hoofd. Het gaat via de huid. Dus als het al echt door je huid komt, dan verwacht ik dat dat kleine hoeveelheden zijn. En bij kleine hoeveelheden zul je nog niet de gezondheidseffecten zien, waar je bij deze stoffen misschien wel zorgen over kan maken. Dus voor koptelefoons lijkt het me niet zo'n groot probleem. Uiteindelijk zijn het gewoon stoffen die ook in jouw telefoon zitten. En in andere artikelen. Dus wat je met alle elektronische artikelen moet doen als je denkt van ja, dit is voor mij echt te veel. Hè? Nogmaals, ik verwacht niet dat er heel grote gezondheidsproblemen van dit soort koptelefoons komen. Maar als je nou echt een andere wil, dan moet je je oude gewoon inleveren bij de Milieustraat of bij een elektronica winkel waar je een nieuwe koopt.